Suriname Airways zal met de tweede Boeing op de regionale route in staat zijn om meerdere bestemmingen toe te voegen aan het vliegschema. Gisteren landde de tweede Boeing 737-800 van de vliegmaatschappij op de Johan Adolf Pengel Internationale Luchthaven. Voor de passagiers betekent dit uitbreiding van het routenetwerk, betere connectiviteit en meer mogelijkheden in de reisbestemmingen. Stephen Gonesh, waarnemend directeur van de Surinaamse luchtvaartmaatschappij, zegt aan onze redactie dat bij het intreden van het winterschema rond eind oktober en begin november er weer oude bestemmingen die een tijdje niet zijn bevlogen in het schema worden geplaatst. Het proces over welke bestemmingen het zullen worden is nog gaande, zegt Gonesh. Maar ik kan een indicatie geven dat wij kijken naar Barbados om wat te doen. Wij kijken naar Brazilië, Belém om weer wat te gaan doen. We kijken naar uitbreiding van de vluchtuitvoering naar Amerika. Het zij New York, het zij Miami qua frequenties naar Miami. Maar zeker ook eventueel New York in het verschiet. Al dan niet nu, maar zeker gefaseerd in de komende periode. Is Jamaica ook op die lijst? Want eens heeft SLM ook een inaugurele vlucht gedaan naar Jamaica. Jamaica is, laat me even hierover wat meer vertellen misschien, omdat er een uitgebreide routenetwerkstudie wordt uitgevoerd, alvorens wij eigenlijk zeggen dat wij een bestemming zullen gaan aandoen. Om te kijken of dat profitable, een commercieel goede route zou kunnen zijn voor de SLM. Dat is één, maar natuurlijk kijk je ook naar wat is belangrijk voor Suriname. Wat wil de overheid? Wat wil de oil- en gasindustrie? De maatschappij heeft in de planning een gesprek met de olie- en gasindustrie om te praten over de behoeften uit de sector. Overigens zegt Gonesh dat de komst van het tweede vliegtuig past in het algeheel herstel van de SLM. Want de maatschappij is nog niet uit de rode cijfers. Daar hebben wij consequent ook het afgelopen jaar aan gewerkt. Ik kan u zeggen dat dat heeft opgeleverd etterlijke miljoenen US dollars aan besparingen. Als wij kijken naar de schuldpositie waar we nu staan en waar we toen waren. Dat heeft veelal te maken met herschikkingen. Wat we ook doen is betalen van crediteuren aan de hand van de schikkings arrangements die we hebben kunnen maken met deze crediteuren. De rode cijfers die gaan geleidelijk aan weggemaakt worden, maar dat is een proces. Dat gaat niet zo 1, 2, 3. Dus daar hebben we echt even wat meer tijd voor nodig om helemaal naar die blauwe cijfers te komen. Ik kan nu zeggen dat operationeel positief staan niet per se ver van ons nu af moet zijn, maar geheel echt de SLM helemaal in de blauwe cijfers, dat vergt nog wat meer tijd, aandacht en inspanning. De SLM-directeur erkent dat er nog veel werk verzet moet worden, aangezien het probleem niet binnen een jaar wordt opgelost. Het gaat om een complexe situatie waar consequent aan wordt gewerkt om die in goede banen te leiden.